Is je vader bij je? Ja. Nou ja, sterkte, lieve schat. En laat me weten hoe het verder gaat, oké? Helemaal overstuur, het arme kind. Ja, logisch. Sorry. Nee. Wil je een lekker wijntje? Ik denk dat ik jou beter even alleen kan laten. Hoezo? Nee, tuurlijk niet. Nee. Goed. Doe maar geen wijn. Iets fris water. Water? Ja. Oké. Water. Wat woon je hier mooi. Dank je. Zit je hier al lang? Halfjaartje. Oh? Het oude huis van Janine. Oh ja? Ja, kwam zo uit. Ja, ik moest natuurlijk ongelooflijk veel gaan doen, maar het is mooi geworden. Ik ben er blij mee. Ga zitten. Ja. Even hier. Water. Dank je. Op Nout. Ja, op de goede afloop. Te geloven zoals je niet mij opzij zet, hoor. Ze is gewoon bezorgd om de dochter en om Nout. Ik ook. Trek het je niet te veel aan. Dat is toch ook de stress van het moment. Oh, nee. Dit is echt een directe aanval van je nu op mij. Laura mocht wel mee. Zij is Nouts oma. Geloof me dan maar, ik ken ze niet langer dan jij. Weet Danny het eigenlijk al? Geen idee. Ja, misschien moet ik hem even bellen. Ja. Oh, sorry. Misschien ben ik daarom ook een beetje... Het loopt allemaal niet zo erg goed op het moment. En, Ik weet eigenlijk helemaal niet waar die is vandaag. Nou, komt alweer goed. Zullen wij anders een begin maken met de verdeling van de veilingopbrengst? Nu? Ja, waarom niet? Ik denk dat Janine het al op prijs stelt als wij een voorstel doen en... Ja, laten we dan ook maar het meeste aan Rick en Charlie geven. Misschien was ik ook niet helemaal redelijk daarnet. Oké. Ja, Truth or Dare is inderdaad meer iets voor meisjes en oude vrouwen. Dit is veel... Dit is ganzenbord. Ja, nee, maar kijk, als je op zulke vakjes komt, dan mag jij mij een opdracht geven. En die moet ik dan uitvoeren. Dus leuk. Ren 2 rondjes om het huis bijvoorbeeld. Goh. Ja? Super. En als je op dit soort vakjes komt, dan moet jij mij een vraag stellen. En daar moet ik een antwoord op geven. Dat is true for dare. Nou ja, maar hier bepalen de dobbelsteen, hè? Oh, oké. Okay. De enige manier om onder een vraag of opdracht uit te komen is door zo'n jongen leeg te drinken. Oké, wacht even. Het is een mentaal plaatje hier, hè? Op paasverjaardag is iedereen binnen een half uur straalbezopen. En die rennen rondjes om het huis. Dat is het idee. In hun naki. En jij begint. Oké, nou, ik ben rood. Ja. 7. Oké, nu mag er iets heel spannends gebeuren. Jij mij een vraag stellen. En daar moet ik een antwoord op geven. Oké, voetbal of motocross? Jezus, wat is dat nu voor homo-vraag? Je moet het wel een beetje spannend maken, anders is er geen reet aan. Kom. Heb je liever... Beurt voorbij, voetbal. Zo, ik ben. 12. Oké, jij. Wie is je grote liefde? Over slechte vragen gesproken trouwens. Nee, eerlijk antwoord geven en niet eromheen lullen. Ik mag het toch gewoon afkopen? Gast, jij begint echt veel te vroeg met afkopen. Oh. Ja, je moet het wel een beetje strategisch spelen, anders hou je dat einde toch nooit. Hey, dude, je had toch ook gewoon wiet kunnen zeggen? Is de operatie al afgelopen of niet? Komt allemaal goed, Chris. Goedje. Waar is hij? En hoe is het met hem? We wachten nog op de dokter. Ze zijn nog steeds met hem bezig. Hey, dus iemand heeft hem gewoon aangereden en is daarna doorgereden.
is toch echt ongelooflijk. Wie doet nou zoiets? Ik ga. Als ik iets kan doen, dan hoor ik het graag. Steven. Familie van Noord-Albers? Ja. Ik ben zijn oma. Hoe is het met hem? Hij heeft zijn enkel gebroken. En er waren wat kleine interne bloedingen, maar die hebben we kunnen stoppen. Op wat kneuzingen na zijn rug en zijn nek onbeschadigd. Oh, dus het valt eigenlijk heel erg mee. Nou, dat is te vroeg om te kunnen zeggen. Hij heeft een flinke klap gekregen. En hij is nog altijd buiten bewustzijn. En wat kan dat betekenen? Van alles, dat zullen we moeten afwachten. We houden hem scherp in de gaten, uiteraard. Mogen we bij hem? Ja, maar niet allemaal tegelijk. Ga jij maar eerst, lieverd. Hoe was het? Gaat het, prinses? Heb jij dit gedaan? Heb jij Noud aangereden? Ik ging even mijn make-up bijwerken. Jij ziet er toch altijd goed uit? Dan weet je nog niet eens wat ik hier onderaan heb.